Met alles natuurlijk voor een appel en een ei. Dat is natuurlijk zo op zo'n kofferbakverkeep. Er wordt hier skatziekje. Iedereen heeft het idee, joe, het wordt mijn dag. Dan zal ik eens wat vinden. En soms kost het 50 en soms kost het 50 cent. Heerlijk. We zijn hier op de flinke flea market, bij ons op een flinke farm in Hemelum. En dit is ontstaan naast al uw oren-evenementen, omdat we eigenlijk, Klaartje en ik zelf, zo helemaal gek binnen op tweedehands, op schat zoeken. Op, Klaartje is niet zus? Ja, Klaartje is mijn zus. Op tweedehands, op rommelmarkt, kringloopwinkels, marktplaats. En toen dachten wij, nou we hebben hier het veld, we kunnen het zelf ook organiseren. Sister, you've been on my mind. Oh, sister, we're two of a kind soul, sister. Waar komt dit waar bij die zus? Nou, Klaartje hier het al heel lang. Die moet ik al naar Frankrijk op en deel mijn vriendin en daar dan van alles opstruinen. Ja, dat doe ik al vanaf 15, 16. Ging ik op het fietsje naar de rommelmarkt in Wommels. En dan kocht ik van alles. En dan moest ik mensen zoeken die in Bolsward woonden, waar ik op vandaan kom. En dan zeiden ze van, nou hup, kan wel bij mij achter in de auto. En dan, hup, ik fiets weer terug. En zij namen het dan weer mee in de auto. En dan knapte ik het op. En dan, dan ging het allemaal eerst naar mijn eigen kamer in Bolsward. En later naar Amsterdam, toen ik daar ging studeren. En ja, ik vind, het is zo mooi, alles wat niet nieuw is. Dus hetgene waar een verhaal achter zit, de spullen en je eigen sfeer creëren. Klaartje zou moest heel kritisch wezen, want wat wij vinden, dat wordt letter vaak ik verkocht bij ons in de shop. Dus die zou heel kritisch, dus dan moet het echt... Want je hebt zelf ook nog een winkel? Ja, die stiet hier op het Hiem, die heet de Sip en Clara Pop-up Store. Die hebben ze neemt, want de grote toonbank van uw opa en oma stiet erin. Die hier vroeger Luntes Warenhuis in Balzet. Nou, en dan... Maar dan kepen ze hier goed? Ja. Was dan weer in een eigen winkeltje verkeerd? Ja. Nou, ik moet zeggen, dat doe ik net direct. Dus het gaat nou even naar achter. Moet het soms even of oplappen, of het moet skin, of we moeten even iets aan verhoren worden. En dan gaat het erin. Ja. Maar dat weten ze hier, denk ik. Ja, dus sommigen die denken natuurlijk, oh, daar hebben we haar van die shop. Nou, dan kan de prijs wel wat omheen. Maar ja, ik ben wel goed in onderhandeling. Wat gezellig, wat zie je er goed uit? Dankjewel. Wauw. Kip, zijn wel eens iets west van tekst van jeetje, rust. Ja, zeker. Die kakatoe, of die toekan die daar staat. Ik zal hem straks even laten zien. Nou, dat ik denk, oh nee. Ja, de toekan. Sjug. Hartstikke zwaar. De man van Nandi, Barry, die bij de kringloop. Die hier er iets kocht. En die zegt dit, die stuurt op een app een foto. Is dit wat voor jullie? Ik zei direct ja. Klaartje zei direct nee. Wat vinden jullie ervan? Als Van der Valk zei die wil ik wel, dan kies dus gerust bij. So let me tell you something, sister. Remember your name, no twister. Gonna steal your stuff away, my sister. Van ons tweeën is Rix degene eigenlijk met het meest zakelijke karakter. Zij is eigenlijk degene die, de manager. Dus zij organiseert alles, of het meeste. Zij is eigenlijk het meest zakelijke talent van ons tweeën. En ik ben meer de creatieve geest. Ik ben liever ook op de achtergrond, niet op de voorgrond. Eigenlijk wat wij zijn met z'n tweeën is 1 en 1 is 3. Dus zo, ja, maar je bent eigenlijk zo met elkaar vervlochten. Dat maakt eigenlijk, ja, dat vind ik zo, dat is zo fijn. Het is zo eigen allemaal. Het is wel bijzonder om zo samen te werken. Ja, en die met hostel is zeker duurder.